Nou, het altijd weer goed terug te komen hier op Suzuka. Ik zie het in ieder geval nog een beetje fans. En op de poster, hè? Ja, race 1. Het zal toch wel weer een tactisch spelletje worden. Heel houden, want race 2 is toch wel een mooi uitgangspunt. Hè? Tweede startruis met een goede start zal ik toch bij de eerste drie in de eerste bocht moeten zitten. Dus race 1 zal ik samen met Thiago toch wel een beetje strijden, denk ik. Want we staan verdomd dicht bij elkaar. En die Honda die doet de eerste race mee. En hij zit er al lekker bij, dus dat gaat een mooie strijd worden. I saw it coming. Ik denk dat je lol moest hebben van Benani in de eerste race. Ja, is leuk om te zien. Er gebeurde veel voor me. Ik was gewoon een stukje rapper. Ik denk ik laat even een paar gaatjes vallen. Ja, ik zag gewoon dat het hot werd. Dus ik nam ook gewoon een beetje afstand. Ik kon toch niet aanvallen. Ik kon af en toe een beetje clearen. Maar dat ging goed. Hij liet zich gewoon een beetje gek maken. Begon in één keer in het middengedeelte waar je gewoon niet kan inhalen. Ging niet toch gekke dingen doen. Dus ik helemaal in de remmen. Terug naar de tweede versnelling zelfs. Even achter me kijken. Oké, hop, daar langs. En toch nog een plekje gewonnen. Ja, je kan hier niet inhalen. Dus gewoon even een goede start hebben voor race 2. Ja, race 2. Oei, staat in ieder geval één BMW ervoor. Het zal moeilijk zijn om hem in te halen. We gaan het zeker wel proberen. Zoals we weten maakt de BMW een achterwielie start. Dus die twee Seat zou ik moeten kunnen hebben. Dus ik zou minstens als tweede de eerste bocht in moeten gaan als ik er zelf geen bende van maak. Maar ja, ik wil hem wel winnen. Ik wil hem winnen. Oké, sorry, dit was het. Mistake. Very sorry. I stole the starting grid. Very, very, very sorry. Ja, maar één dingetje. Ik liet hem met de start afslaan.
Ik had hem even iets meer gecharged op de remmen. Ik denk, nou, kunnen we een lekker startje maken. En toen, boh, sloeg hij dood. Dus ik moest weer opnieuw starten. En dat duurde te lang. Dus over en uit, je kan hier nagenoeg niet inhalen. Dus weekend verprutst, ikzelf. Helaas.